Voor de eerste bijdrage zocht dus cameraploeg wel een heel bijzonder plak op. Namelijk het balkon van CNN, die het intussen waande is met een live programma. De Olympische Spelen staan op het punt om geopend te worden. Hierachter is het Olympisch Stadion en voor Friesland kan het wel eens historische Spelen worden. Toen jongetje 96 slag ik in Fries erin om met een medaille thuis te komen van de Simmerspelen. Maar dit hier zijn er kansen. Voor Epke Zonderland, van Marit Bouwmeester en Richard Schuil jeert de titelkandidaten. De eerste van hen die in actie komt is Epke Zonderland. Vooralgaand is de spanning grut bij de familie Zonderland. Spannend, het is hartstikke spannend. Dus zo'n dag is Joert, zo'n kwalificatiedag, altijd billen knijpen. Hè? Dus hij moet er gewoon doorheen komen. Dat is het enige doel van Joert. Het er nog nooit zo goed voorstellen, denk ik. Hij schuurt er naar uit. En zijn schouder, dat is de juiste net meer oer. Dus ik denk dat het helemaal goed komt, man. Het gaat geweldig met Epke op het rek. De familie komt dus op tuin uit de zeelwaai. Als er nou 1 of 2 of 3 de finale ingaat en hij zo bijvoorbeeld krek op de akste op een bergen, nou dan is het perfect, dan kent het net beter. Hij is hartstikke blij. Ja, een opluchting. Het is gewoon het is een lastige dag, zo'n kwalificatiedag. Want dan moet gewoon in de finale komen en dat kan niet makkelijk, maar dan moet je altijd even in het wan. En ja, dat is moeilijk genoeg. En ja, dan staan oefeningen deel zetten, dat is geweldig. Ja, dan valt er wat van jou.